Drie Twentse woorden die te mooi zijn om te vergeten. En eerste is toesken. Betekent elk ruilen of ruilen. En in Duitsland zingt de Plaatduitsers nog altijd toesken. En dat kan erop bestaan omdat in het Hoogduits het woord tauschen nog altijd bestaat. Maar ja, waarom zou dat niet aanhouden? Houd een groot woord voor het. En studenten gaan op Oetusk naar het buitenland zijn. Dan komt een andere student voor wie. Of hij zegt van, ik heb de verkeerde maten besteld, kan ik dat nog toesken? Gewoon doen. Het tweede woord is zwijtsen. Rechte voor heeft iedereen van lasken of van lassen zelfs. En dat is dus twee losse bullen aan elkaar zwijtsen. En het derde woord, dat is En dan heb ik het niet over eeuwen, zo van even of no eeuwen of eeuwen dit of eeuwen dat. Maar schei is uit te Maar misschien dat de Freesken nog juist met de oren zitten klappen van dat woord dat ken ik, want dat is Emelje. Dus ik schei gauw uit te